Twente is de mooiste plek op aarde. Met zijn bos, zijn heiden en zijn land. Waar een ieder altijd hard heeft willen werken en tevreden is in zijn eigen stand. Twente, mijn Twente, met zijn bos en hei en land. Twente is mijn alles, is mijn dierbaar vaderland. De Twentse leu heeft allemaal heldere kleppen. In Twente willen ieder hart verroet. En die verstand heeft en die op wie wil werken, die geeft het in ons Twenteland vast goed. Die in vroege dagen kleintjes is begunnen, die riep nu rond als grote fabrikant. Dat kan een mens alleen nog overkomen in het oude, stoere, brave Twenteland. In Twente zingt de leu altijd tevreden, omdat ze leeft naar het echte Rooms geloof. En willen aan het volk hierop komen stokken, de Twentenaar is aan dat urke doof. Al prot ze ook van volle geld verdienen, de Twentenaar die weet dat drommels goed. De Adam en Eva hebben dat vernomen, die moet werken, dat doet. Zweeft dat langs de hoed. De Twentse fabrikant is steeds in ere. Hij is beroemd, een mooie Twentse bond. Dat stuurt de voet naar alle hemelstreken. Dat geeft de hele wereld rond. De jachtstok doet de steunkes lustig vliegen. De inslag vlucht de ketting kriskras duur. En zo verdam wordt zuurtjes aan het teuvert, het Twentse bond, zo fris van kleur. De Twentse middenstand wil wat verdienen, maar niet ten koste van de arbeidsman. De Sint-Rood die zeggen het wel anders, maar daar weet ze niks van. De middenstand kent ook de Roomse lering en kent het verschil waar tussen mien en dien. Hij is goed Rooms in handel en in wandel, dat men aan de goot geeft, kan hij heel best zien. De Twentse arbeidsman, dat is vast geen dommen. In de arbeidsleu van Twente door zit gauw. Om zonder arbeid het leven duur te komen, dat is een leugen, dat begrijpt ze wel. En stil en rustig trekt ze aan de arbeid. Van 's morgens als de stoomfluit gilt. En 's avonds als het werken weer gedaan is, dan heb ze vast geen tijd verspild. De boerenzoon in Twente wil zich weren. Wie het anders zegt, die weet het niet. Maar met een druppel zweet is hem opgevallen als ze 's avonds weer een hoest toegiet. Daar zetten ze zich aan het heert en biedt het vuur aan. En zwitsen s'avonds huilde zich in toes. Dan riep de witte wieven over de heide. Dan zingt de speuken en meer van zulke spoes. Een Twentse boerenmeid heeft bolle wangen. Een echte rode, flink gezonde kleur. Een Twentse boerenmeid die houdt van werken. Hij stinkt de hele dag niet naar odeur. Die is altijd droog met wassen en met plassen. In het werken is ze soms wat onbezoest. Meer Twentse spreekwoord zegt, een goede hoesvrouw en een goede katten heur aait in het hoes. Is het nu te veel dat ik mijn Twente prize? Mijn Twente met zijn flinke fabrikant, zijn nijvere zakenman en zijn wevers, zijn boeren en boerinnenstand? Ja. Twente wil ik altijd eren. Voor Twente klopt alleen mijn hand. En dat een Twentenaar zijn talen zou verleren, dat was voor mij de grootste smart.